scheelt nog niet zoveel. Nee. Alleen hier. Ja.
jij focust met die op inhoud en op auto. Ja.
vanochtend wilde hij niet starten, dat autootje. Toen hebben wij met van die actiekabels, hebben wij met de Renko gestart. Toen ben ik hier gereden, maar die wilde niet even snel wat eten halen. Maar hij kon het niet doen. Maar hij had gebeld en die komt van de garage. Maar goed, maar ik hoop dat hij snel. Oh, dit is ouder ja. Dat zijn ze al, dit zijn allemaal gesloten. Weet je. Hey, en ik blijf hier nog eventjes. Ik heb contact met blijf hier nog wel even. Want ik heb contact met land en eenheid. Ik wil even weten of ik straks staan op het dak te worden. Dat ben ik even achteraan. Oké. Wat ga je die haai maar? Ja, ik moet hangen. Ja. Heb jij voldoende actie? Ja, voldoende actie. Beeldmateriaal. Maar dan heb je zelf volgens mij. Ja, daar volgens mij. We gaan nog even wat in stand. Ja? Mooi. Hey.
Ja, zie je dan. Ja, nou. Voor naar die bier, want dat vind je bijna geen. Ja.
Ja, tot wegdragen. Ja. Kijk eens op. Ja? Oké, dankjewel.
zo op deze nog een beetje zwaar. Waar is de kramer dan? Vuurmast, hè? Het is de vuurmast. Dan dat Lennart mij verteld heeft. Ja, ja. Maar dit is een steun. En dat betekent? Ja, maar als er iets met de steunmast gebeurt, dan wordt het geïnstalleerd. Maar dat is wat Lennart zegt. Nee, ik wil iets zou denken van dat het vroeger dat hij eruit, dat is het niet. En dan, nou ja, dat is mijn idee, dat is niet. Ja, deze is het. Ja. Dus dat is zo'n steunmast, hij staat nu een beetje vast. Ja. Hier is het aan. Ja. Daar. Ja. Met de stemmerstuk. Ja, ik heb net Marian geïnterviewd. Ja. Ik ben voor de boer. Oh ja, weet je. Ja. Ik ben mee ja, weg over een bepaalde breedte van strook en daar allemaal dingen te kunnen doen. En alles tegen dat boven lekker om die dingen te gaan doen. Maar de houding ja, dat hoorde ik dat zij ja. Maar later snel het is waar, als je weet je niet, maar de vervoering is dat een zware maar dat is een dat is
Ja, doe dat. En dan, fijne dag in de werkster. Ja, dankjewel. Ik heb ook een lijntje met de OVT uitgezet hoor, trouwens. Dus, maar ik dacht, nou, stel dat je het al weet. Dus ja, dat zijn mijn vragen eigenlijk. Ja, jij hebt mijn nummer toch? Of niet? Ja, dat is
Gaat het toch een kraanschip? Dit is toch een kraan gebruiken voor wel hoog genoeg. Ja. Ja. Dit is alles.
geval, hè? Ja, oh. Dat valt me nog deze of niet? Ja, nee, dat moet niet, nee. Nee, dat moet niet. Dat was wel een beetje... Maar deze is... Ja, volgens mij mee te maken met zo'n... Ja, of zo. Ja, ja. Ja. Laten we daar wat op houden. Dit is een steunzaal. Als het een tjub is, dat die steunt aan beide kanten. Datzelfde ding heeft een evenwicht. Dus het is een evenwicht. Maar dan in ieder aan de ruggenhoorn gebeurt er iets te processen. Dus dan als het 10 kilo, dan is het ook iets, dan is het instabiel. Samen als het jam. En dat gebeurt dus net bij deze maat van de kraan is in de wijze. We hebben daar een live beeld hebben we ook, maar dat gebeurt nog niet. Maar dat is de onderhand. Dus je kent het hoe wetten, bepaalde bedrogen binnen net waarin daar. En dat is dat. Ja? Oké, hey hoi. Hey hoi hoi.
denken om, want ik heb nog met de tennis, Marian, die heb ik daarna gebeld. Zij is in Franeker, blijft ze ook. Dus ik kan haar zo nog even bijroepen tussen 4 en 5 voor de laatste stand van zaken. En dan heb ik de wethouder ook. Dus en dan kan ik die vragen stellen van er is nog niks gebeurd, maar ja goed, hij is instabiel, stel dat hij omvalt, dan gaat het niet aan. Ja, ik snap het. Ja, misschien is dat vanuit die functie zou ik zelf bellen. Ik heb het nummer wel van Marjan. Ja, ik heb het wel even. Ja, oké. Hoi.
maken, dan heb ik het alleen maar de hand. Ja? Oké, ja, oh ja. Op bureau, bij de veiligheidsregio ook een beetje dingen, want dat is dat onderzoek wat dan doen we, dat is binnen alle instanties bij de luchtverwarming en er zit een code ja, die bellen mij erop. Ja. Dus als je die veiligheidsherstel, dat is bij dit nog wel even wat vertellen. Dan ken je hierin. En soms dan echt regelen op de laatste week. Ja? Hey, mijn auto. Hoi. Hoi. Ik heb een vraag. Ik wil hier jou horen. Nog even de radio. Ja? Nee. Want dan heb ik de weg gewoon nog weer echt. Dus dan heb ik in beide bij de ja, ja, dat is steeds aardig. En die vertelt hoe de mijn eerste keer. Ja. Ja. Van, ja. Hoe is het nou? Dus in dat staat dan de komende dagen van de hele rust. Hij gaat echt vol van hoe het overlaat. Ja. Ja, oké, bedankt hè.
Ja. Oké. Ja, we hadden hem even contact staan, dus we gaan even wat jou in elk geval even zitten. En dan, ja. Oké, maar even nog even zitten. Door die kraan, maak die kraan als dat weg. Nee. Ja. Ja, snap ik.
dacht ik ook dat een hele gammel vracht is. Nou, die soldaten dan, dat doet die Friese. Ja, een reden. Nou, die is ook. Ik ben nog niet thuis vanavond, denk ik. Nee. Succes. Dankjewel.
Die heeft voor mij rondgedaan, joh. En die heeft mij over airlock. Dus dat is helemaal mooi opgelost. Maar er moet dan geen bronvermelding van mij bij zitten. Hou we gewoon even rondsturen van dat jij moet zeggen. En daarachter, ook niet echt met die kraan. Die foto heeft geen stoer in mijn foto. Als je dat voor je aan wordt, want hij is dus arriveerd, dus we kunnen wel zeggen van de kraan. Ja, ja, maar dat is heel mooi. Ja, mooi.
Dat is op een landelijke eenheid opgezet. Ja, ja. Ja. Ik zit nou op tijdlijn 3. Ja, oké. Zit ligt nog voor de brug natuurlijk. Zit ligt nog voor die brug. Ja, het ligt daar. Dus dan is het niet meer open. Ja. Ja, het is ook niet meer. Ja, ik hoorde het. Eens van die man dat het goed kon staan. Ja, dat is ook goed. Dat de mensen op hun hoofd en kletteren en doen en naar de vlakte die komt. Naar voren. Ik denk nou, dat kan een lang worden. Maar dat Ja. ja, dat zijn het niet natuurlijk. Dat is het. Nee, ja. Met de. Oh, dat is, oh ja. Ja. Maar ja, ik denk dat het juist aan deze kant moet. Nou, ze met de rijkswacht hier, hè? Oh, Oh ja, dat is het. oh ja. Ja, moet toch daar aan die kant gehecht worden. Ja, nou, ze gaan eerst de toren stabiliseren. Oh, oh ja, die was kan dat wel. De kracht op zo'n kabel is toch zo sterk dat je die toren om kan.
niet vrij lang voordat dat gebeurde gistermiddag. Maar nu is het helikopter, een bootje, maar kijk, dat ging nog gewoon een tijdje door, dat dan kwam na hun, maar die kunnen waarschijnlijk ook niet meer verder doen. Nee. Zou je ook het laten onderkomen staan hebben, denk je? Had ik gehoord dat wel, hè? Dat kwam een gisteren. Oh ja, ja, dat is toch wel. Ja, dat is een uitje kan maken. Ja? Zo kan het niet zo. Nee, het zou iets eerder zijn vanmorgen. Dus we hadden het niet, ik ben ook snel bij. Ja. Ja. Nou, gaan we het kabel. Dan wordt het net terug weer stellen. Kabel overbrengen en ja, leren. En zijn weer beschadigd. Dus die moet natuurlijk ook vervangen worden.
met Michel. Ja, maar dan doen we één stand-upper. En dan als een soort van PR-tekstje. En dan de rest hebben jullie wel. Oké, ook prima. Ja, dan speel ik dat wel. Dus ja, dan gaan we dat zo doen.
Ja, ik had het zo bij. Nou ja, ik doe dat zo. Dat stemt er weer. Ja. Gaat vanzelf, hè? Ja.
maar ik kom wel even kijken met de onderhoud dan snel. En dan natuurlijk samen terug, maar ik wil wel even kijken. Nee, Jantje.
daar, die net op heeft. Ja, en dat is boven het water. Die naam al opgeruld. Het is een aluminium verf met allemaal losse aardes eromheen. Die is helemaal in die... die heeft al heel mooi groen. Hij doet dat fout. Die doet het, maar die doet het helemaal niet. Baasje daar. Ik sta bij haar onder. Ik wil nog een baasje. Maar ik denk wel dat het... Je mag niet goed gewonnen natuurlijk. Die bal dan mocht wel morgen dat het dat ding af wil maken. Die jongens wel een half jaar in. Die kon nou ook niet aanbellen.
zet hem weer uit van de oorlog. Ja, hoor. Ja, andere dingen heeft de voordeel voor. De 500 dikke en dan gaat het voor veel bouwen. Oh, dat doe je dan zo.
Welke kant op ga je op? Hij kan ver weghalen. Maar heb je daar gewoon staan? Heb je daar dat ding nog hoog gaan? Wel naar beneden, want van die hij kan maar dat er ook iemand niet Dus nee. Dus dan ben je bang dat dat al weer omlossen wil. Ja, nou ja, die kant op. Dus dat gaat over west en dat gaat over. Ja, dat vlak achterop. Ja. Het is wel een mooi effect, joh. Zit al in het nieuwe pand aan? Ja, In het andere pand op Montero. dat is wel tof. Ja, dat zei je Erik, maar u niet. Oh, weet ik wel, het is wel zei. U wilde het er, ja. Nee? Is die mansie net? Als dat niet maar gelukkig is. Hiervoor? Ja. Je wordt zeker net. Nee, ik denk misschien als het terug. Dat pak je noem je het ik van en dan. Oh. Als ik het nou achter al je die Ik kan je best voorstellen. het is van Annie. Ja. Hoi. Maar, ja, goed. Dan had ik het helemaal gezien. Ja,
Helemaal van Estelingse kant, ja. Ja, maar dus dat is altijd best. Ja, dat zie je. Dus het hij, en ik de man. Dus we moeten de derde man. Daar hebben we de bril opzetten. Eerst alleen. Nee, ik ook niet hard. Maar ik bedoel maar... Ja, dat is En ik er ook op zijn. oh jee. Dat nou niet doen. Wat plakboek? Bedankt, nou ga ik naar huis. Ja, van de week was meer mist, hè? Maar die kon niet verder brand. Ja. Dat kan niet op, hè? Nee, hartelijk sorry. Ik zal erom denken. Van die ZZP'ers eruit. Ja. Van die kant hebben we niet hier het werk van. Maar die hebben 18 euro. Ja, daar moet je niet. Dan is het ding, je moet het al doen, want ik kan allemaal afspraken. Niemand erin. Dus dat doe ik dan. Want als je een afspraak nodig hebt, dan moet je dat doen. Oké. Ik ben al van alles. Ja. Sorry man. Nou, sterkte ermee. Komt vast goed. Als je Annie wil graag weer hoor. Ja, snap ik. Maar hij wil helemaal niks. Nee, ik zal niet. Ja, dat is wel even. Ja, dat is oké, ja. Maar dan dit wordt er. Ja, oké, hoor. Nou, dan moet het. Maar ik ga die dag naar de koolstofstappen. Nou is het, nou we eronder staan bij. Ja, want ik dacht van, hé, ja, de rest de bestand is het best wel volgens mij is nooit de Sarah binnen al onder ja. Ja, dat mag ik vertellen. Ja, we hebben haar druk. Ik ken het nou echt heel veel. Ja, en we zijn erop mee. En ik zag het wel. Ja, dat is mooi. Ja, oké, prima. Nou ja, wist je, ik... Ja, ja. Ja, oké. Nou, wist je, ik jou dus nog niet. En als hij denkt van, hé, dit is toch eerst leuk. Ja, een hele omgeving. Ik drommel, wij zijn live. Wij zijn live. Oh, dat is ook een ding.
Thank
Ja,
Weer een mooi wat uurtjes, hè?
was in de gemeentehuis daar een keer Dat is waar. Nou, oh ja, toen zie je een dag binnen. Nou, plezierige dag. Ja.
dan komt hij op met een ja, maar dat is het
praat hier de hele dag al. Ik denk, had er iemand veel weet. telefoon zit in de Willem dan. Helemaal